De Heer zij met u en met uw geest. We lezen uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Mattheüs. Lof zij u, Christus. In die tijd hield Jezus zijn leerlingen deze gelijkenis voor. Een man riep bij zijn vertrek naar het buitenland zijn dienaars bij zich om hun zijn bezit toe te vertrouwen. Aan de een gaf hij 5 talenten, aan een ander 2 en aan een derde 1, ieder naar zijn bekwaamheid. Daarna vertrok hij. Die de 5 talenten gekregen had, ging er terstond mee werken en verdiende er 5 bij. Zo verdiende ook diegene die er 2 gekregen had, er 2 bij. Maar die er 1 had gekregen, ging een gat in de grond graven en het geld van zijn heer verbergen. Een hele tijd later kwam de heer van zijn dienaars terug en hield afrekening met hen. Die de 5 talenten gekregen had, trad naar voren en bood nog 5 talenten aan met de woorden: Heer, 5 talenten heb gij mij toevertrouwd. Zie hier, 5 talenten heb ik erbij verdiend. Zijn meester sprak tot hem: Uitstekend, goede en trouwe dienaar. Over weinig waart ge trouw, over veel zal ik u aanstellen. Ga binnen in de vreugde van uw Heer. Nu trad hij van de 2 talenten naar voren en zei: Heer, 2 talenten heb gij mij toevertrouwd. Zie hier, 2 talenten heb ik erbij verdiend. Zijn meester sprak tot hem: Uitstekend, goede en trouwe dienaar. Over weinig waart ge trouw, over veel zal ik u aanstellen. Ga binnen in de vreugde van uw Heer. Ten slotte trad ook die van 1 talent naar voren en zei: Heer, ik heb ervaren dat gij een hard mens zijt, die oogst waar gij niet gezaaid hebt en binnenhaalt waar gij niet hebt uitgestrooid. Daarom was ik bang en ben uw talent in de grond gaan verbergen. Hier hebt gij uw eigendom terug. Maar zijn meester gaf hem ten antwoord: Slechte en luie knecht, jij wist toch dat ik oogst waar ik niet gezaaid heb en binnenhaal waar ik niet heb uitgestrooid. Daarom had je mijn geld bij de bankiers moeten uitzetten, dan zou het bij mijn komst mijn bezit met rente teruggekregen hebben. Neem hem dus dat talent af en geef het aan wie de 10 talenten heeft. Want aan ieder die heeft zal gegeven worden, zelfs in overvloed gegeven worden. Maar wie niet heeft, hem zal nog ontnomen worden, zelfs wat hij heeft. En werp die onnutte knecht buiten in de duisternis. Daar zal geween zijn en tandengeknars. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Goede vrienden, een prachtig evangelie, een afreken-evangelie. Dat hoort dus echt op die 33e zondag, op het einde van het kerkelijke jaar. Want volgende week hebben we Christus Koning en daarna begint met de Advent het nieuwe jaar. Dat hoort weer echt bij dat einde om eens even iedereen fijn recht op de stoel te krijgen. Want er gebeurt hier iets heel wonderlijks, iets heel moois ook. Want elk mens die geboren is, die heeft bekwaamheden, talenten. Iedereen heeft dat. En nou is het niet de zaak om dat talent in de grond te stoppen en je bang te laten maken, zoals die met dat ene talent, maar dat je gewoon met dat talent wat je bent en wat je hebt aan de slag gaat. En dat is niet gemakkelijk. Ook in onze tijd, waar veel tijd, vooral door onze jeugd, met gamen en met computergedoe eigenlijk verloren gaat. De socialisering van de jongeren is heel belangrijk in een maatschappij, dat men oog en oor ontwikkelt voor je naaste. Ik hoop ook, als de jeugd dit ziet en als ze daar wat van meekrijgen, dat ze goed samen gaan klitten, zoals wij dat vroeger ook deden in vriendenclubjes. Je leert met elkaar omgaan, met elkaar rekening houden en je merkt ook dat je niet bang hoeft te zijn voor elkaar.
En zeker niet bang voor jezelf, bang om iets goed te doen. Nee, daarom is Jezus juist gekomen. Die is naar ons toegekomen met een uitnodiging. Klop, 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 laat mij binnen in jouw hart en je zult merken dat je al je angsten kunt overwinnen. Want daar zat hem die kneep bij dat ene talent. Hij wist heel goed hoe God is en dat God niet zomaar een mens op deze aarde heeft geplaatst, maar dat hij een mooie opdracht heeft. En dan ook nog ieder naar zijn bekwaamheid. Dus je hoeft niets te doen boven je krachten, boven datgene wat God je in je heeft gelegd. En daar gaat dat evangelie over, dat we ervoor mogen bidden. Heel stilletjes, op de eigen kamer kan dat. Heel veel mensen doen dat ook, vooral ouderen die ik spreek, die 's avonds voor geslapen gaan, doen ze even een gebed uitspreken naar God, dat ze veilig mogen zijn en dat ze ook dat mogen doen wat Hij van hun verwacht. En dat, goede vrienden, daar bidden we voor. Telkens weer als je een kerk ziet, dan komen er altijd weer mensen bij elkaar die bidden niet alleen voor zichzelf, maar ook voor die jeugd en die mensen om ons heen. Dat wij de talenten die we hebben, dat we daar ook alle mogelijkheden voor krijgen om die talenten tot uiting te laten komen. Zodat als ook wij voor God verschijnen, dat we dan kunnen zeggen, kijk eens, dat heb je mij geschonken en ik heb fijn met je mee mogen werken om die wereld mooier en verdraagzamer te maken. Amen.